Binnenkomst van de hengsten uit rubriek 4, aangeboden door Media Primair. Daar zijn ze. We beginnen, dames en heren, deze rubriek met Wolfert 467. Bladzijde 121 in de catalogus, het page 121. Wolfert 467, sportpredicaat. 11 jaar, gefokt bij JW Lensink in Aalte. In bezit van stoeterij Bommelstein en P. Bot. Zoon van Fenne 422, dan Jacob 302 en Jurjen 303, komt uit stam 2. Z1 dressuur 5 winstpunten, men dressuur L en winstpunten. Speelde zich nadrukkelijk in de kijker van de hengstenkeuringsjury door een uitstekende ABFP-test die hij afronde voor het nakomelingonderzoek van Fenne 422, zijn vader. In de verrichtingen imponeerde hij door zijn ruime, krachtige manier van bewegen. Aangespannen met name ruim 80 punten gescoord. En Wolfert werd 2 jaar geleden goedgekeurd op basis van zijn nakomelingen. En die vielen op door een prima resultaat ook in de ABFP-testen. Gestationeerd bij de Nieuwheuvel Lunteren. De hengste Wolfert 467.
Dames en heren, Wolfert 4-6-7. Alke 468 nu. Sportpredicaat. 10 jaar. Gefokt bij MJ Vriezen in Nede. Eigenaren Hendrik Ebbinga en P. Kruidenier. Zoon van Fabe 348. En de sterpreferente Merrie van Jacob 302. Komt uit stam 129, Z1 dressuur, 10 winstpunten. Alke, alleen al door zijn afstamming, unieke hengst. Hoort tot de weinige paarden in de populatie die de zo gewenste onverwante bloedvoering hebben in combinatie met een pedigree, boordevol kwaliteit. Eerste 3 merries van de Jacob Herk en Fokker zijn alle 3 sterren preferent en met een verwantschappercentage van 16,1%. Behoort hij tot de meest onverwante hengsten. Destijds in de verrichtingen opvallend het actieve achterbeengebruik. Onder het zadel prima scores, namen voor de draf galop. Vorig jaar goedgekeurd op basis van zijn nakomelingen. Goede gebruik van het achterbeen valt ook weer op bij zijn nakomelingen. Alke 468, gestationeerd bij Deksstation Gaasterland, Oude Mirdum. De presentatie van Alke 468. We gaan naar Albin 469.
10 jaar reservekampioen Oude Hengsten, Hengstenkeuring 2017. Gefokt door B.L. Brouwer in Zandhuizen. Eigenaren Stoeterij Bommelstein. Exploitatie Stichting Hemrik en J. van der Broek, Jouren. Zoon van Felle 422 en een stermerrie van Tjerk 328. Komt uit stand 10, Z1 dressuur, 16 winstpunten. Kwalificeerde zich destijds voor het verrichtingonderzoek middels een prima presentatie. Toonde aangespannen zijn kwaliteiten. Beste resultaten in de aangespannen disciplines, ruim in de 80 punten. Mooie houding, royaal gebruik van het voorbeen. Goedgekeurd in 2016 op basis van het nakomelingonderzoek. Hij onderscheidt zich door zijn hoge fokwaarde voor exterieur. Had in zijn eerste 2 jaargangen al direct 3 kroonmerries. Ook zo'n Tiede 501 is al een goedgekeurde Alwin. Gestationeerd bij de Nieuwe Heuvel Lunteren, Alwin 469. Dames en heren, Alwin 469. Bikkel 470 maakt zijn opwachting. Sporthengst. 10 jaar. H. Bakker, Haskehorne, Fokker. Eigenaren Ed Constant en F.J. Monod de Froideville. Bikkel, zoon van Beert 411. En een sterpreferentenmerrie van Tjerk 328. Dan Thomas 327. Komt uit stam 19, Z2 dressuur met winstpunten. Goedgekeurd op basis van een uiterst evenwichtig verrichtingsrapport in alle 3 de disciplines. Hoge scores, heel plezierig meewerkend karakter. Bikkel ook al goedgekeurd inmiddels in 2017 op basis van zijn nakomelingen. Gestationeerd bij EAW Spliethof in Bladel, Bikkel 470.
De hengst Bikkel 470. Groot aanbod van paardenmagazines, dames en heren, bij Media Primair. Eigenaar van de hengst die op kop geplaatst wordt, krijgt een jaarabonnement op de hoefslag. Gaan door. Arnold 471 in de keuringsbaan. Sportpredicaat, 10 jaar, gefokt bij B. Hofstee in Godderdijk. En eigendom van de gebroeders Van Manen en de maatschap Hofstee. Arnold is een zoon van Wikke 404. En een stermerrie van Jacob 302 en dan een sterpreferentenmerrie van Nammen 308. Stam 135. ZZ-licht dressuur met winstpunten. Via moedersvader Jacob en grootmoedersvader Nammen voert hij relatief onverwant bloed. Groot ramige hengst, modern exterieur. Toonde veel progressie in het onderzoek. Aangespannen uitstekende cijfers van rond de 85 punten. En ook deze Arnold vorig jaar goedgekeurd op basis van nakomelingen die opvallen door een gemakkelijke en ruime manier van bewegen. Gestationeerd bij de gebroeders Van Manen in Ede, Arnold 471. Gaan door, dames en heren, met Bartele 472. Sportpredicaat, 10 jaar, gefokt door JGM Drost uit Heeswijk Dinter. Bezit van de familie Volmer in Lunteren, zoon van Onne 376. Dan stermerrie van Tjerk 328. Sterpreferente prestatiemerrie van Anton 343. Komt uit stam 50. Z1 dressuur, 40 winstpunten. Centraal onderzoek werd de instelling van de hengst geroemd. Rastypisch, zeer veel vermogen tot schakelen. Prima score ook als tuigpaard. Bartele vorig jaar goedgekeurd op basis van zijn nakomelingen. Naast het feit dat hij beschikt over prima fokwaarde voor exterieur en sportaanleg. Zij tevens in staat absolute toppaarden te geven.
2017 werden uit zijn eerste jaargang 3-jarige, maar liefst 4 nakomelingen kroon. Hij heeft ook in Tjebbe 500, dames en heren, een goedgekeurde zoon. Komt te staan dit jaar bij de Holm in Zevenhuizen. Bartele 472. Kijk hem daar staan. Nou, het is toch net een standbeeld, dames en heren, zoals hij daar staat. Maar bewegen kunnen ze ook. En wat staan de hengsten er geweldig voor hier op de KFPS-keuring vandaag. Hier is Bartele 472. Laatste in deze rubriek, aangeboden door Media Primair, de hengst Epke 474. Sportpredicaat, 9 jaar, gefokt bij A. Duister, Grollo. Bezit van Celeste Stijn, Douglas, Zuid-Afrika. Beert, de vader. Moeder een stermerrie van Anton 343, dan een stermerrie van Rijtse 272. Komt uit stam 43, ZZ ligt dressuur, 5 winstpunten. In de verrichtingen als een talent al laten zien als rijpaard. Een van de weinige hengsten die een 9 kreeg voor de stap. Hoge scores in de rij- en menproef. Epke ook in 2017 goedgekeurd op basis van zijn nakomelingen. Zeer fraai typische paarden met een ruime manier van bewegen. En Epke 474 voor de fokkerij beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel Lunteren. De laatste in deze rubriek.
Epke 474. Ik zei al, Media Primair, dames en heren, biedt aan de eigenaar van de hengst die op kop geplaatst wordt een jaarabonnement op het hippisch maandblad De Hoefslag aan. De Hoefslag al jaren een begrip in de hippische wereld. Goed, hengsten komen terug, we gaan ze op tal zetten, even beraad bij de juryleden. En eens kijken wie straks terug mogen komen in de kampioenskeuring aan het eind van de dag. Vier 67 mag even mijn kant op. Vier 70 even deze kant op. ...471 even hier naartoe gaan. Vier 68 even deze kant op komen. 468 mag voor 471. Vier 74 even een plaats op. Vier 69 even deze kant op komen. Blijf nog maar voorop lopen. Jullie trapten erin, hè?
Ja, jury kijkt nog een keer, kunnen nog altijd veranderen. Vier 71 mag een plaats omhoog. Nou, de jury is nog aan het overleggen. Gaan ze nog schuiven? Mevrouw Hompen neemt de microfoon. Kan u zeggen, dames en heren, we gaan opstellen op kop geplaatst. Alwin 4, 6, 9. Dan Epke 4, 7, 4. Bartele 4, 7, 2. Arnold 471, Alke 468, Wolfert 467 en Bikkel 470. Rob Mekkelenkamp in ons midden namens Media Primair zal Rob de prijs uitreiken, bijgestaan door de vicevoorzitter van het KNPS, Gerald Pots. En de toelichting komt van Louise Hompen. Prachtige deken, dames en heren, aangeboden door Media Primair en een jaarabonnement op het maandblad De Hoefslag. Uitgereikt door Rob Mekkelenkamp en Gerald Pots. Ja, dames en heren, alweer twee schitterende koppaarden. En soms als je in het veld staat, dan maken de mensen zich zorgen over het rastype en over het behang van de Friese paarden. Maar wat een behang en wat een rastype. 4,69 Alwin gaat bovenaan. Ja, het publiek vond het natuurlijk ook al. En draaft supermooi en is verder natuurlijk een schitterend vaderpaard. Met een mooi front en een mooie bovenlijn. En goed bewaard. 4,74 ook schitterend front, mooi rastype. Net in de draf ietsje minder dan de Alwin, vandaar dat hij daar staat. Dan hebben we 4,72. Ook een paard met mooi, duurzaam in de bovenlijn. Zou ietsje minder zwaar in het front kunnen zijn, maar in de beweging ook heel mooi en taktmatig. Dan 4,71 Arnold. Ook een mooie verschijning met een goede bovenlijn en solide beenwerk. Zou in de draf wat meer souplesse mogen laten zien. Dan hebben we 4,68. Ook een paard met Alke. Een paard met mooi front, een goede bovenlijn. Beenwerk ook duurzaam. Zou iets meer souplesse en ook iets meer ruimte in de stap mogen laten zien. Dan hebben we paard 4,67 Wolfert. Schitterend front, goede bovenlijn. En ook in stap en draf voldoende, maar zou meer souplesse in de rug mogen laten zien. En dat geldt ook voor Bikkel. Ook een heel mooi front, goede bovenlijn, solide. Beenwerk goed. In de draf zouden we graag wat meer souplesse zien. En dat betekent, dames en heren, dat Alwin 469 en Epke 474 uitgenodigd worden voor het kampioenschap. Ja, sommige hengsten zijn immens populair bij het publiek.
En er mag vandaag voorop bij de eerronde Alwin 469. En als er fans zijn, dan moeten ze het nu laten horen. Epke 474. Dank aan de media primair, dames en heren, wisseling van de wacht bij de juryleden. We gaan naar de presentatie van de hengsten.